Juf Joukje, nummer 1. In de kleuterklasse van juf Joukje in Sumar is van hem aan alles goud dat blinkt. Kusje van Nienke. Prachtig, zo'n mooie gouden medaille. Nou, dank je wel, ja, Nienke. Allebei een haar cadeautje meenam en dat past in het gouden thema. Een gouden hoed, een gouden slinger en ik had een echte gouden pennen. Het was echt heel bijzonder. Alle ben in de kring en iedereen die hier een cadeautje maakt in de kleur goud of wat dan ook. Prachtig. Ik ga kiezen mijn boekje en mijn briefje. Ik heb chocolaatjes voor je. Ik ga shampoo van juf. En wat zit hierin, Chelsea? Chocola. Lekkere chocolade, hè? Mijn gouden papierke. Nou, dank je wel, Chelsea. De Aroene Oorlier wie net eenvoudig voor het basisonderwijs. Dat te krijgen hier met maatregelen, like als lockdowns en thuisonderwijs. Dat doet je gewoon heel goed als leerkracht. Dat je toch waardeerd wordt. En dat weet je ook wel. Maar nou, Sunday, het is voor mij alle dagen een speciale dag. Maar dit is echt een dag met een gouden randje. Ja, ik kan net oorzeggen. En wat zit erin? En de band, die gaan hij al die chocolade-ijs maar één vraag. Lekkere chocolaatjes. Loop eens bij ik een chocolaatje krijgen.